Maar onze volle studiogast zit direct al. Hier zit die Marie Jerms oerenkwanner. Maar we zullen al zo even onder de neus wijhelje. Want we gaan trouwens ook over de bijeenkomst over Wenjen, Zwaar en Veiligheid. En de wethouder, die zit hier al Gert Wiesma. En ik zou zeggen, de wethouder, goeie media. Ja, want op 20 januari dan organiseert de gemeente Darnbiel een bijeenkomst. Speciaal ook voor senioren als het ware in dat woord. En het is Wenjen, Zorg en Veiligheid. En je ben je bij ons om daar wat over te vertellen. Maar waar nou een bijeenkomst over Wenjen, Zorg en Veiligheid voor senioren? Ja, nou, dat is eigenlijk een groep die steeds groter wordt. Hè? Dus we hebben heel vaak over vergrijzing. Hè? En dat betekent dat de babyboom, zeg maar, de grote aantal ben die na de oorlog geboren binnen. Nou, dat ben nou eigenlijk meer een beetje de grieze kopjes, zoals u wat wordt. En dus juist dat die verhouding wat verandert. Dus ouderen, die groep wordt groter, maar de jongeren, die groep wordt wel litser. Dus ik bezit dat wat voor mensen die in het werkzame leven zitten en die straks daaruit gaan. Daar komen net lekker volle weg van waarom. Dus er binnen een aantal vakken die straks onder druk komt te staan. Dus wij willen straks wel goede zorg gaan. En we willen eigenlijk veilig wijken kennen. En dan moet ik nog waarom te wijzen die past bij orden, zeg maar. Dus, en om dat uit te vinden, van wat had nou deze groep mensen nodig? Dan kun je een enquête houden, dat doe ik. We houden een enquête, die houden we onder alle inwoners. We hopen dat iedereen daar om mij dwang wordt om zoveel mogelijk informatie te verzamelen. Maar ja, wij gaan vol even met de mensen in gesprek. Want door die interactie kun volle meer informatie opdoen. En kun volle beter te weten komen wat de behoeften binnen. Het mensen kunnen denken als ze zeggen van, hey, we willen een nieuwe wijnruimte hebben. We willen nou groot, we gaan grote tuin. We willen graag in een appartementje. Of we willen juist zo volle mogelijk gewoon een grondgebonden woning houden. Dus dat wel een beetje een tuintje. Ja, maar dan moet wel plak bij eigenlijk. Hè? Want als wij ziekje aan plak, en daar ben we er ook met wandelen. We zijn ook in de woord bezig om nog meer ruimtes te vinden waar we bouwen kunnen. Dan is het wel handig om te weten van hoe groot met de kabels worden, hoeveel met er komen. Dus ja, dat had daar wel alleen maar de meisjes. Dus wij willen graag met mensen in gesprek om dat u te vinden. Eigenlijk is het vooronderzoek. Zo maakt het misschien eigenlijk om te zien wat er al je neder is. Ja, maar het is ook wel weer een wisselwerking. Want we merken dat mensen, het zijn heel soort dingen zelf ook al onrennen. Qua zorg, qua veiligheid. Maar ook de digitale wereld die het steeds meer verandert. Eigenlijk hoe bloos lang gezond. Dus bewegen, hoe doet dat? We hadden de bewustsportcoaches erbij. Dus mensen krijgen echt zelf wat mij. Dus het is net zo dat we alleen maar vragen stellen, maar we willen echt mensen informeren over, hoe kan ik goed gezond blijven, bewegen blijven. Maar ook de digitale wereld, hoe blijf ik daar goed bij? Hoe ga ik daarmee om? En hoe doe ik dat echt veilig? Want er gebeurt ook van alles natuurlijk. Je ziet als je in het werk filmpjes voorbij komt, dan gaan ze je even een stukje filmt en dan kun je alles dwaan letten, wat eigenlijk net dwaan was. Op beeld. Ja. Dus ja, dat zijn al van die dingen, daar willen we mensen bij helpen. Dus dat is direct te krijgen. Dus het is een wisselwerking. Ja, want welke instantie winnen dan? Want je had al hoe wen je bijvoorbeeld. Hè? Nou, de gemeente zullen er staan, hoe kaals eventueel, wat er neder is. Maar in een stukje van de gemeente mantelzorgwoningen bijvoorbeeld. Maar ja, daar zit ook haken aan natuurlijk. Want die ga ik niet zo leren. Nee, klopt. Dus informatie. We hebben Woonzorg Nederland. We hebben thuiswonen daar te staan. De Ouderenbond. Maar van even al was je. Maar waarschijnlijk dat die direct komt. Zodat de mensen direct mee praten kunnen. De brandweer is er. Jo Binder is er. Dus vervoer. Hoe kom je dan toch bij de winkels en wat je wijzen willen. We hebben zelf de buurtcoaches dus daar te staan. Maar ook nijbouwprojecten laten we daar zien. Bij Schenker van wij binnen momenteel de plannen. Was dromt in het dorpen. En dan hebben we dus die carousel, waar we dus die digitale informatie waar we mensen echt even aan de slag kunnen van hoe werkt dat nou. Wij ben nog in afwachting van IFKE, dus de welzijnsorganisatie, dat die daar ook wijzen kan. Want wij zeggen ook, want het gaat mij ook over die woonzorg welzijnvisie, die krijgt vastgesteld is in de RIE. En daar gaat het ook een heel groot deel over welzijn. Dus over uw leefomjouwing, hoe horen we die ook goed gezond en hoe zorgen we ervoor dat er netwerken binnen dat mensen elkaar ook helpen. Daar speelt de welzijnorganisatie een heel grote rol in. Ja. Dus ja, er zijn er verschillende partijen waar mensen even mee om tafel kunnen even mee praten kunnen. Ja, is er ook nog plek dan? Ja, we horen het in de hal van de gemeentehuis en dat is een mooie romme hal. Dus we hadden vaker dit soort markten horen.
En die is er heel geschikt voor. En daar je kan makkelijk in en uit rennen. En er ben wat ruimtes om even apart te zitten. Hè? Want dat kan ik wijzen dat mensen zeggen van ik sta hier in een massa. Oh ja. Maar ik wil even apart met je praten. Dat kan ik. Dus we gaan al die ruimtes apart houden. Zodat men even zich afzonderen kan en rustig een gesprek voeren kan. Nou, eens wat zou je hier krijgen over vervoer, hè? Er zijn meesten, nou ja, een beetje, nou ja, die kunnen net zo makkelijk trainen, oorling. Hoe moet die daar komen gewoon? Of is er daar ook een regeling voor? Van, ga je net kunnen bijvoorbeeld bel je op en je weer ophellen? Of is dat iets wat ik te viert? Ja, nou ja, we hadden de burgertaxi, hè, dus dat door de welzijnorganisatie IFKE, daar kun je dan contact mee opnemen en dan ben de vrijwilligers die kunnen je ophellen. Dat is echt wel een goed regel natuurlijk. En daarom hier natuurlijk ook hoe even wat het IFKE er is, want misschien is dat wel onderwijs. Nou, dat zou best wel reizen kunnen. Dus het moet ik een posten in de meeste agenda's. Ja. Dus er binnen nog een paar partijen die we er wel graag bij gaan willen, maar die moet nog even zien past het in uw agenda. Dus nou ja, en daarnaast, wij willen de woonzorg-welzijnvisie is hier eigenlijk een beetje de basis van. Die leidt nou, binnenkort komt dit erin zagen te lezen. En dus voelen dat de meesten daar even op reageren kunnen, maar dat dus meesten kunnen daar een zienswijze op inzien. Dus ik denk in de gesprekken op deze mediauur om even actief en reactief met de meesten daarover te hebben. Maar iedereen in uw gemeente kan komende tijd de zorg-welzijnvisie even lezen en zien verstaan de dingen die we missen, maar de dingen nog wat oors. Ja. Dus daar gaat het eigenlijk een beetje over. Dus ik ben even je moet eigenlijk rond 3 auto eigenlijk van nou even hoe ver gaan we komen kunnen en wat we aanpassen maar dan gewoon. Precies. Ja, hebben we de woonzorg welzijnvisie goed staan en past dat eigenlijk bij uw inwoners, want dat is natuurlijk het belangrijkste. We kunnen van alles bedenken, maar als het net past bij de meesten, dan hebben we er niks van. Nee, dus reacties. Ja, de reactie van de meesten is altijd mooi natuurlijk. Ja. En daarom heb ik even apart, zodat je dus eigenlijk alles dat je dan in bekend. Want ben je ook echt onwijs dan wethouder? Ik ben zelf ook bij. Ja, dat is wel de bedoeling. Dus dan kan meesten meer aanspreken op dingen. Dus dat moet helemaal goed komen. Nou, dat is voor de goede man te pakken, of nee? Ja, nou ja, soms dan kun je beter voor rechtstreeks bij de ambtenaar wijzen. Hè? Dus wij ben ik maar een raderke, zeg maar, in het geheel. Een spelend systeem, ja. Ja. Wij kunnen wel soms helpen om mensen naar wijs te maken en bij de juiste mensen terug te brengen. Maar het zijn toch wel onze professionals die het vooral het gesprek voeren. Maar ja, dat snap ik. Er winnen nog meestal natuurlijk die hartje en denken van, hé, dat is wel wat voor mij. Kunnen ze dat komen of moeten ze hun eerst aanmelden bijvoorbeeld? Het is eigenlijk wel de bedoeling om aan te melden, want er ben ik wat drankjes en hapjes en dat soort dingen. Dus we willen wel een beetje weten hoeveel mensen er komen. Als er straks in je sabender in komt, is geen probleem. Dan wil je echt niet voortsturen. Maar liefst even voor 15 januari aanmelden. En dan ben je hartelijk welkom op het 12 om jou over 12 start het. En het is tot noord 5. En aanmelden, hoe moet dat dan, wethouder? Ja, dat kan via e-mail wonen@dantemediel.frl en maar je kan gewoon bellen naar het gemeentehuis. Nou, en dan komt het goed. Daar zit ik al je wel bijvoorbeeld op de website, hè? Jawel. Nou, ik wens je dus hele prettige succes tot de 22e. En dat er hele prettige, ik vragen komen mij, maar dat je echt weet dat je op een goede wij bent. Laat dat zeggen. Ja, we hopen dat mensen massaal opkomen en echt van hun jaren letten, want dan kun je echt volle beter gerichter onze plannen maken. Nou, wethouder Wiersma, tegen dank ga je hem komen wonen. En ik wens je nog een hele mooie dag. Ja, Mek. Dank je wel.